Stoor ik? Ja, eigenlijk wel. Kom ik straks terug. Delphine, wat is er? Ja, maar het kan wachten. Ik ga niet over het werk. Waarover gaat het dan? Het gaat over u. Jij bent zo gestresseerd hoe dat jij daar net even hebt aangepakt. Echt, jij moet tijd nemen om te ontspannen. Ja, dat is waar. Dat is momenteel niet mogelijk. Ja, en wie zegt dat? Er zijn maar 24 uren in een dag. Ja. Ik heb onwaarschijnlijk veel werk. Wil jij het overnemen? Wil jij even CEO zijn? Geen probleem, hè? Nee, maar ik kan wel helpen met Louise. Stop het, Delphine. Laat me gerust, ik heb te veel werk. Ik hoorde dat je Louise moet ophalen. Zal ik dat doen? Louise kan alleen naar huis komen. Ja, en dan zit ze weer heel de avond alleen. Dat is echt geen... Godverdomme, zeg, wat is dat nu toch met u? Waarom wil jij mij altijd helpen? Wat wilt je van mij? Wat heb je nodig? Zeg het gewoon.